अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ुल रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शैतान व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ज़ेर ख़ाख्त लहसरास अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नौकमाल अलन माह रमज़ान मुबारक मोख अल्लाह सुब्हानहु व तआला in deze maand waar wij vasten veel kracht schenken om onze plichten die wij hebben tegenover de almachtige Allah subhanahu wa ta'ala te volbrengen. En wij putten kracht uit de maand Ramadan. Vandaar dat wij ook onze toevlucht zoeken. Vandaar dat Allah subhanahu wa ta'ala zegt over de gelovigen. En zegt, mijn Heer, bij u zoek ik mijn toevlucht tegen de kwade suggesties van de duivels. En bij u zoek ik mijn toevlucht, mijn Heer, opdat zij niet tot mij komen. Dit zijn 2 versen van de Heilige Koran, hoofdstuk 23. En dat gaat over de gelovigen. Weet, als wij bezig zijn met iets goeds, vooral met het vasten, is een verplichting die op ons allen rust. Vandaar dat wij ook kracht smeken aan Allah subhanahu wa ta'ala om ons te begeleiden en te leiden zodat wij niet kunnen afgeleid worden. Vandaar dat wij ook dan deze versen meestal uitspreken op het moment dat er duivelse inblazingen komen in ons leven, in onze periode en wanneer dan ook. Op het moment dat je met iets bezig bent, dan vragen wij Allah subhanahu wa ta'ala. Vandaar dat Allah subhanahu wa ta'ala zegt. En zegt, mijn Heer, ik zoek bij u, zoek ik mijn toevlucht tegen de kwade suggesties van de duivels. En we weten allemaal, de duivels, die is een openlijke vijand van ons. En ook een onzichtbare vijand die ons naar kwade gedachten brengt. Vandaar dat wij ons moeten afweren. En op het moment dat onze intentie goed is in het leven, hoe wij 's morgens de intentie hebben genomen om te vasten, dan die intentie is onze niyat. En op het moment dat we onze niyat hebben, de intentie hebben om te vasten, dan komen allerlei afleidingen in ons leven. En vandaar dat wij ook altijd die kracht smeken aan Allah subhanahu wa ta'ala om ons te beschermen, om ons af te weren. En die ene woord, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, dat is het basis. En dan vandaar dat wij ook beginnen in naam van Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dat is de tweede sleutel. En vandaar dat wij ook bij Allah subhanahu wa ta'ala
Wij zijn van Allah. Wij zijn de schepsel van de Almachtige Allah. Vandaar dat wij ook de tweede vers ook dan duidt. En bij u zoek ik mijn toevlucht, mijn Heer, opdat zij niet tot mij komen, zodat de duivel veraf van mij blijven. Soms, als wij vasten, hebben we neigingen. Je ziet iemand een fles cola drinken, of iets wat nuttigen. Denk je in je hoofd, zeg, oh, straks, als de tijd is, ga ik een hele fles cola drinken. Maar Allah subhanahu wa ta'ala geeft jou voldoening. En als Allah subhanahu wa ta'ala jou voldoening geeft, dan gaat jou niks aantrekken om naar die richting te denken. Als je vast om neiging te hebben om te eten en te drinken, want jij bent al sterk geworden door het vasten. En dat is wat vasten. Dat wij intens, en vandaar dat de sehri, de ochtendmaal, zeer, zeer belangrijk is om die ochtendmaal te nemen. En als u die ochtendmaal hebt genomen, en je hebt als laatste een glas water gedronken, dan ga je al geen enkele oprisping meer hebben. Het nasmaak van het eten wat je hebt gegeten 's morgens. En dan ga je met volle moed en sterk standvastig door met het vasten. En niks gaat je belemmeren om het in het vasten jouw verplichting te volbrengen. Want je hebt sterk geloof. En het belangrijkste aspect in deze is, zeg, Allah is met mij. En ik vast slechts ter wille van Allah subhanahu wa ta'ala. En ben dat je zegt, je vast niet voor je imam, of voor je vader, voor je moeder, of wie dan ook. Je vast omdat je geloof hebt. Je bent volledig onderworpen aan de wil van Allah, omdat ik een gelovige ben. Ik ben een moslim en dat is mijn plicht. En ik voldoe deze plicht volgaarne. Want ik doe het voor Allah. En Allah subhanahu wa ta'ala behoede mij. En dat is het basis. Als we met die intentie leven, beschermt Allah subhanahu wa ta'ala ieder mens, alle gelovigen, wat er ook mag komen in ons leven. En daarvan moeten wij bewust zijn. En het vasten, waarmee wij nu bezig zijn, moeten we nooit en ten nimmer twijfelen. Soms denk je dat je zegt, je hebt een suikerziekte, of je hebt bloeddruk, je bent een bloeddrukpatiënt. Voor alles en ook alles heb je een oplossing, broeders en zusters. Alles. En juist in deze bewuste maand, dat Allah subhanahu wa ta'ala jou over jou ontfermt, dan zie je suiker daalt, bloeddruk daalt. En omdat je volgens dat regelmaat gaat leven. Er is een zekere zin van regelmaat. En dat is het essentie van het vasten. Dat je op tijd gaat eten. Op tijd gaat ontvasten. En op tijd je behoefte gaat doen. En het basis van het vasten is dat wij, als we gevast hebben, je gaat ontvasten. En na die vasten wil niet zeggen dat je bijzonder veel gaat eten, een grote portie. Nee, je gaat matig eten. Want dan heb je je wil in bedwang gehouden. En dan ga je ook, als je iets eet,
op maat. En dan, omdat je straks moet gaan bidden na het ontvasten, ga je dan ook in gebed gaan. En dat is die Maghrib gebed na het ontvasten. En let wel, vandaar dat wij ook onze Maghrib, die Aftari maal, dat wij zo matig mogelijk eten, omdat wij in gebed gaan. En die gebed is zeer belangrijk, vandaar dat wij kracht putten. Omdat wij dan Allah subhanahu wa ta'ala vragen voor die toevlucht. Of vragen, oh Allah, u hebt de hele dag laten vasten. Voor u heb ik gevast. En u beschermt mij. En u bent de ontfermer van mij. Vandaar dat wij u smeken, dan gaan wij in gebed. En wij vragen dan machtig Allah subhanahu wa ta'ala ons vasten die wij de hele dag hebben gevast, dat te accepteren. En dat is het basis. Want op het moment dat je hebt gevast, dan is het acceptatie van Allah. En iedere vastende hoeft niet te twijfelen. Want Allah subhanahu wa ta'ala, die geeft jou extra kracht en dimensie in je lichaam. En dat je zo verder gaat en op het moment dat je hebt gevast, je gaat in gebed, je bent geestelijk sterker geworden. Lichaam gaat een beetje achteruit in een paar dagen, maar nee, je gaat het wennen. Op het moment dat je in die positie bent, dat je dan ga je zelf zien hoe verzekerd je door het leven kan gaan. Door het vasten ben je standvastiger geworden. Omdat je volhardend bezig bent. En vandaar dat wij blijven vasten en Allah blijven smeken. Dat je ons gaat bijstaan. En daar is geen twijfel. Vandaar dat wij extra kracht putten. En nooit moeten twijfelen en nooit moeten gaan denken, zeg, hoe gaat het vasten gaan? Ja, het is moeilijk, ik heb nooit gevast. Wij moeten begin maken in ons leven, want daar zijn we allemaal verantwoordelijk voor onze eigen daden. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons allen kracht geven om deze maand, de zegeningen van deze maand te blijven te profiteren. En dat wij kracht krijgen van Allah subhanahu wa ta'ala. Dat Allah subhanahu wa ta'ala onze gebieden en onze vasten mag accepteren. Zodat wij een succesvol mens kunnen zijn. En dat wij terugblikken na het vastenmaand. Dat wij een succesvol maand achter de rug hebben gehad. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons allen genadig zijn. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala onze gebeden verhoren. Ten slotte zullen wij allen bidden. Alle lof komt Allah subhanahu wa ta'ala toe, de Heer der werelden. Wassalam, Allah hafiz, tot een volgende keer.